Gea, Senna, Joep, Wits en Jildau, Jacobien, die ga ik even rijden. En Jelle. En Douwe. En deze weet ik dan allemaal nog net van. Maar dat laat ik wel weten binnenkort. En van deze twee ik net. Ja, iets mooi een K. En Ian is een zusje van Vera of Tjerkje. Weet ik net. Nee. Hey. Mathilde. En Hinders. I'm editing and watching the horses. And every time when I watch outside, I see Yveske with Coralla. So I think that's very special. I hope Coralla is a good mom. And over there are Sally and Unique. Sorry. And there is Rijntje. Wat gaat er mis? Oh, dat is echt wel fik. Het poetsen net zo volle. Oh, appeltjes van Uniek. Ja, mooi. Uniek. Sally, Yveske, Korallen. En de brandweer. Nou, het verkeer is al gedoofd. Ja. Rijntje denkt, ach, valt best mooi. Sally. Het stinkt wel. Ja, vies. Dat eigenlijk zo. Wow. Nou, dat wie het. Wauw. Hey, Joeke. Er is iets om hand. Ik kreeg een berichtje dat Spidey ontsnapt is. Dit is Daisy, Piet, Glendy en Mario. En Spidey staat daar.
bij Rijssie. Hey. Nou, Rijssie is nou lekker binnen. Uniek. Hey. En hier hebben we Spidey. En Spidey staat achterin, want die is vol. Zoveel gas eten. Dat is Mario. En Joeke. Peach.